Shout-out Kenako Hilbo. Kijk hier, vandaag nee. Wait today nee bro. Hallo, edible Hilbo. Is mijn Samuel wettig man. Nee man, TikTok, waar ook al. Alsjeblieft, kom maar. Nee man, die Die shorts is dus niks zien man. Kijk hier. Ik ga die helft eten van die. Right. Maar die val waar je wil. Right toch. Ha. Nou, niet genoeg. Gewoon ook een. Nee man. Pa. Ik zie voor jou, sterk toch. Die verwijrenleiding, ja. Wat is hier? Was in mijn schoof wie. Heeft die man die video gestuurd? Hij is insane mee bro. Maak een voice note mee. Wat? Wat zo oor mee bro. Ik begin met die video hè. Wat is het? Kijk net. Wat? Tenminste, als je update voor number 1. Ga niet daarna. Ja, man, zo oorlijk. Ik weet die is er, ik weet die.